Hier zijn we weer en ik ga het nu hebben met jullie over kaart 40, het masker. Ik vind het een super leuke kaart en ik vind het ook super leuk om het over te hebben met jullie. En ik vind het ook heel erg leuk om het daar met jullie over te hebben. Het masker, het is ook zeg maar met voorbereiden vind ik het leuk om daar extra aandacht aan te geven aan het masker. Ja, wat is er op te zien? Nou, ik moet wel zeggen, hier is wel meer op te zien dan zeg maar menig andere kaart. Als je de Expanded Lenormand hebt, zul je dat ook wel zelf ondervinden. Ik ga gewoon even voorlezen wat ik heb opgeschreven. Op de kaart van het masker is aan de bovenkant een wit licht te zien. Een straal die schijnt op het masker. Je ziet ook Giro Marchetti erin, CM heeft hij erin gezet. Er zijn twee gezichten te zien aan de zijkant. De zon op de wang bij de ene en met de maan op de wang bij de andere. Je ziet oogkassen zonder ogen erin. Er zit een extra neus in het midden en een extra mond. Sterren zijn te zien op het voorhoofd. Daarachter zijn 4 pilaren te zien met een blauw-paarse lucht. Dus er is best wel een hoop te zien op deze kaart. Ja. Dan zie ik eigenlijk nog wel twee soorten bogen inderdaad nog eens, zeg maar. Het is wel een hele leuke kaart ook om naar te kijken. Tenminste, ja, dat vind ik. Omdat er wel een hoop gebeurt, zeg maar. Nou, korte beschrijving, waar staat het masker voor? Het masker staat echt voor iemand met 2 gezichten. Maar op zo'n manier dat het anders is, en dat kan ik wel even laten zien. Want het is wel een, je zou denken van, ja, dat heb ik vaker gehoord, hè? Iemand die niet te vertrouwen is, of iemand waarvan je denkt van, nee, dat is er niet helemaal, hè? Zoals natuurlijk bij het vosje. Dat is ook vaak van dat iemand niet te vertrouwen is als je deze trekt. Het ligt natuurlijk ook alweer aan je vraagstelling, maar heel vaak komt het toch alweer tevoorschijn. En, dat je denkt van, oh, ja, het vosje. Dat betekent niet te vertrouwen en de slang betekent ook vaak niet te vertrouwen. Dat zijn dan wel de basisdingen van deze 2 kaarten. En dan zou er dus nu weer een kaart zijn die dat zou zeggen. Hè? Dan zou je denken, jeetje, nou hebben we er 3 die dit zouden zeggen. Ja, dat klopt. Alleen met het masker is het anders dan met deze 2. Deze 2 kaarten, het vosje en de slang, dat is eigenlijk wel dat het best wel vrij duidelijk is. Of dat je al heel snel het idee hebt van diegene is niet te vertrouwen of dat je dat onderbuikgevoel hebt. Weet je, dus dat is eigenlijk best wel meer, zit meer aan de oppervlakte van het water, om het zo maar eens te zeggen. En deze kaart is het allemaal wat geniepiger. Is het iemand die je eigenlijk wel vertrouwt, of waar je wel een heel goed contact mee hebt, of waarvan je echt nooit zou verwachten dat diegene misschien wel achterbaks is of zo. En ik moet wel natuurlijk wel zeggen, als je natuurlijk net een beginnende kaart leggen bent, kijk, hou dan natuurlijk wel rekening mee dat het allemaal anders kan zijn dan dat jij denkt. Hè. Maar als je een ervaren kaart legt, dan ja, deze komt gewoon tevoorschijn. Het geeft ook gewoon toe van, ja, dat iemand wel achterbaks kan zijn, weet je. Dus dat is wel een dingetje. Dus deze kaart kan het heel goed liggen, natuurlijk ook echt aan je vraagstelling, maar het staat, net als het vosje en de slang, voor mensen die niet te vertrouwen zijn, maar dan eigenlijk meer op van dat je het niet doorhebt. Dat het echt wel wat achterbakser kan zijn, om het zo maar eens te zeggen. Dus dat is wel een dingetje, laat ik het zo zeggen. Dus dat is wel het verschil en dat vind ik op zich wel fijn, want dan heb je wel een duidelijk verschil in die 3 kaarten. Of in ieder geval in dat masker wat betreft vertrouwen en zo. Nou, dan 2 gezichten. Dat is dus wel het ding. Hè? Dat zie je ook echt aan de kaart. En met dat maantje en die 2 gezichten ook echt. Dus dat is ook wel heel duidelijk dat de kaart ook duidelijk is in waar die voor staat. Nou, je voordoen als iemand anders, de schijn ophouden, dat. En op zo'n manier dat het heel subtiel is en niet opvalt. Nou, dan hebben we dus weer een Giro Marchetti dingetje. Giro Marchetti schrijft, als ik aan jouw rechterkant land,
aan je rechterkant. Ik hoop dat het dus weer inderdaad is, dat je dit rechts ziet. Dus dit is allemaal aan de rechterkant, tenminste voor mij dan. Rechterkant. En hij landt dus aan de rechterkant van alle kaarten. Zo laten zien, dan is het wat duidelijker. Dan breng ik vreugde. Ja, hij staat dan, als ik aan jouw rechterkant land, breng ik zilte vreugde. Zilte vreugde. Oké. Aan het licht, maar als mijn aanwezigheid links is van jou, is de melancholie in zicht. Dus dan komen de zorgen. En de verdriet en misschien een beetje pijn. Dus ligt hij rechts, nou ja, dan is het allemaal hartstikke holla de jee en hartstikke idee. En ligt hij links, dan kan het wel even weer een leermomentje zijn. Dat is een Gira Machetti ding. Je kan kijken of het voor jezelf ook zo uitkomt. Hij heeft het in ieder geval wel zo bedoeld in de kaarten. In zijn kaart met deze. Deze kaart kan dus ook staan, dat is ook weer een hele mooie. En dan hoeft hij helemaal niet op zijn kop te staan, maar gewoon staan voor creativiteit. Dus hij kan ook wel staan voor creativiteit. Dus dat is op zich wel leuk. Nou ja, als je het masker andersom trekt, dan kan die wel staan voor dat je je emoties niet durft te laten zien. Dus je durft je emoties niet goed te laten zien. Of de ander durft zijn emoties niet goed te laten zien. Dat is natuurlijk wel waar je, of voor wie je trekt en zo. Maar goed, dat is wel een strekking van het masker andersom. Dus de emoties niet goed durven laten zien. Het masker in je dagelijks leven, daar komt hij weer. Is er iemand waar je je vinger niet op kunt leggen? Iemand waarbij je niet zo'n goed gevoel hebt, al een tijdje niet. Is dat eigenlijk heb je geen onderbuikgevoel, maar je hebt echt zoiets van, waarom gebeuren er allemaal dingen als ik met diegene omga? Of waarom? Gewoon, het is gewoon raar. Of is iets gebeurd, of is er iets gebeurd waarvan je nu zegt, oh, de schellen vallen van mijn ogen, eindelijk. Een tijd niet geweest, maar nu vallen wel de schellen van mijn ogen. Je had een blinde vlek, een behoorlijke, maar ja, het is ook logisch als deze er valt, want dan heb je het gewoon niet gauw in de gaten. Maar nu voel en weet je dat het niet klopt. Als je het masker trekt, kun je kijken wat er aan de hand is. De kaart links van het masker geeft aan wat er aan de hand is. Dus als je die hebt van, je wil diegene wel kappen met iets of wat dan ook. Dus dan geeft het dan links, als hij links ligt, aan wat er eigenlijk aan de hand is. Ja, het masker kan ook aangeven dat het noodzakelijk is om een andere rol op je te nemen. Neem een andere rol op je, dat moet je wel even in het smiezen houden. Dat ligt natuurlijk ook wel aan je vraagstelling. Dat ligt echt heel erg aan je vraagstelling. Maar het kan ook dus elementen maken van een andere rol. We hebben natuurlijk allemaal andere rollen in ons leven. We zijn bijvoorbeeld moeder, of we zijn stiefmoeder, of we zijn ook meteen vrijwilligster. En we zijn ook meteen partner. En we zijn ook meteen verkoopster. En we zijn ook meteen kapster. En we zijn ook meteen, dus heb je misschien wel 15 rollen in je leven. En we zijn ook meteen een kaartlegster. En we zijn ook meteen iemand die een Le Mans site heeft op YouTube. Dat is mijn rol dan even als laatste. Maar in ieder geval, zo zijn er gewoon vele rollen die we hebben en die we vervullen. Dus dat is ook wel even een ding. Daar staat deze kaart dus ook voor. Ik zal even oplezen. Een rol die je net krijgt. Dus het kan zijn dat het net om een rol gaat die je net krijgt, die net anders is dan anders. Mensen zien je natuurlijk altijd in een andere rol, zoals moeder. De een zie je als moeder, de ander ziet je als oma, de ander ziet je als vrijwilligster, de ander ziet je als stiefmoeder, peuterleidster of noem maar wat op. Daar kan een nieuwe rol bijgekomen zijn. Dat je ineens bent gaan werken als kapster, zeg maar wat. En dat je denkt, oh, dat is natuurlijk een nieuwe rol. En dan kan deze kaart ook aangeven van, er komt iets nieuws in je leven qua rol of hoe mensen jou zien. De mensen die naar de kapper gaan, zien jou niet als stiefmoeder. Of als moeder, nee, die zien jou als kapster. Weet je wel, dat is dus klok, dan krijg je weer zo'n stempel op je kop, want dan ben je kapster.
ja, zo werkt dat nou eenmaal. Mensen denken in hokjes, die gaan niet denken van, je bent ook een stiefmoeder, en je bent een kaartlegster, en je bent dit, je bent dat. Nee, je bent gewoon de kapster, klaar. Dus die rol kan er bijgekomen zijn. Dus dat is wel leuk om, zeker als je werkleiding legt, dat je denkt, wacht, er komt iets nieuws, er is iets nieuws aan het borrelen in de snelkookpan. Een rol die bij jou past, een rol die ook bij jou past. Je weet zelf wel om welke rol dit gaat. Er wordt gezegd dat je deze rol mag gaan aannemen om er eigen mee te worden. Dus die rol past bij je als een oude schoen, om het zo maar te zeggen. Dus dat is ook het leuke van die kaart. Het is ook weer anders dan al die andere kaarten. Nou, dan, het is symbolisch. Even afgezien van alle rollen die je speelt. De kaart staat symbolisch voor iets verbergen en bedrog. Dat is dus wel eigenlijk nummer 1 kaart. En daarnaast staat hij ook voor creativiteit en ook voor die rollen aannemen. Dus dat zijn de 3 dingen waar hij voor staat. En dat ligt natuurlijk echt aan je vraagsteller. Dat snap je natuurlijk wel. Maar het is symbolisch voor iets van verbergen en bedrog. Dat is anders dan bij het vosje en de slang. Oké, ik ga nu even iets zeggen wat ik al gezegd heb, maar ik ga het toch even voorlezen. Want bij die 2 kaarten had je ergens ook wel verwacht dat de ander niet helemaal te vertrouwen was. Wat ik eigenlijk net al zei. Met deze kaart had je eigenlijk al in je onderbuikgevoel al het idee van het is niet te vertrouwen. Bij de kaart van het masker verwacht je simpelweg dat diegene juist wel te vertrouwen is. En kun je dit moeilijk begrijpen omdat je het echt niet zag aankomen. Je hebt een hele andere verwachtingspatroon van diegene. Dat brengt verwarring met zich mee. De kaart kan dus een waarschuwing zijn om iets of iemand niet op een voetstuk te zetten. Dus zet iemand alsjeblieft niet op een voetstuk als je deze kaart trekt. Of er is juist een nieuw hoofdstuk in je werk. Wat ik eigenlijk net al zei. Creativiteit, voor dat mensen niet vertrouwen, maar ook voor een nieuw werk. Een nieuw hoofdstuk, een nieuwe rol. Daar staat hij ook voor. Ben je bezig met creativiteit? Wat valt er te leren en hoe kun je dit nieuwe hoofdstuk je eigen fijn maken? Je eigen meester maken. Dat het bij je past. In ieder geval, tip. Ga af op je intuïtie en stel jezelf vragen of het klopt wie diegene is die je kent of die je net hebt ontmoet. Gewoon, dat is echt de main key. Wat wil diegene van je? Wil hij alleen casual contact met wat extra? Dat je denkt, lekker makkelijk. Er zijn een aantal, mannen zijn in bepaalde categorieën. De ene vrijheid, blijheid. De andere, die wil echt een relatie. En je hebt mannen die jou leuk vinden als een soort van vriendin. Friends with benefits noemen we dat natuurlijk. Er is ook een film van met Justin Timberlake. Maar in ieder geval, een leuke film trouwens. Maar dat doet er even niet toe. Maar het is heel vaak, of het kan echt in elk geval zo zijn, dat er een aantal type mannen zijn. En een type is van, die wil casual contact. En die vindt het wel lekker en leuk en gezellig en een beetje seks erbij. Maar voor de rest, hoop maar. En dat is wel een dingetje. Dus wat wil diegene van je? Dat is even de vraag. Wil hij alleen casual contact met dat extra? Of is het een catfish? Dat is even heel wat anders natuurlijk. Catfish is natuurlijk heel wat anders dan iemand met een benefits. Ik ga nu even die benefits natuurlijk even parkeren we daar. We gaan nu even verder met catfish. Want catfish, waarschijnlijk heb ik misschien al met een van deze kaarten vaker over gehad. Het zou kunnen hoor, dat ik een van deze kaarten ook al over catfish heb gehad. Kan, ik weet het niet. Het zit ergens in mijn hoofd van, dat heb je al besproken. Maar goed, weet ik niet zeker, dus ik ga het toch wel een keertje weer bespreken. Ja, ik kijk natuurlijk vaak naar catfish. Het is jammer genoeg een tijdje niet geweest. Nu komen ze geloof ik weer met nieuwe afleveringen. Boeiend gewoon, altijd interessant programma. Maar het gekke is, of eigenlijk ook weer niet, dat er een aantal klanten, bedrijf waar ik werk, een aantal klanten zijn geweest die echt te maken hebben gehad, of op dat moment te maken hebben met een catfish. Ik zweer het je, dat is gewoon zo. Het komt gewoon voor. En ook natuurlijk als klant die dan resoneert en bij jou komt. Omdat ik dan naar catfish heb gekeken en ook wel dingetjes weet daardoor. Nou, dat is een aantal keren gebeurd. En zeker met vrouwen over de 50. Dat is gewoon zo. Categorie 50 tot 70. Dat is nogal in trek.
om dat zeg maar, en dan heb ik het echt over catfish, maar eigenlijk meer over, kijk, je hebt catfish en catfish. Je hebt catfish, de doen het erom om, dat ze zichzelf, ze vinden zichzelf niks waard of ze vinden zichzelf een grote nul, een grote leegte. En dat gaan ze opvullen met catfish te zijn en dan met jou een relatie aan te gaan op inline of online. Dat is het ding, met een andere naam en een ander uiterlijk. Maar het kan natuurlijk ook heel goed verder gaan. En dat is eigenlijk wat ik bedoel. Dus natuurlijk is dat andere echt heel vervelend. Maar het kan ook echt gaan om geld. En dat zijn meestal de bendes uit Nigeria, wat je heel erg vaak hoort. En dat komt ook spijtig genoeg echt heel erg vaak voor. Kees van der Spek heeft daar een aantal items over gemaakt. En dat ook wel heel boeiend om te kijken. Dan moet je maar eens opkijken op Kees Spek en dan op Nigeria bendes en zo. Maar in ieder geval, daar wil ik het eigenlijk meer over hebben. Goed, het is gewoon, weet je, heel belangrijk als je op onderzoek uitgaat, als je hem nog nooit hebt gezien en ook nog nooit hebt gebeeldbeld. Dus beeldbellen als hij het gewoon niet wil, ja, dan is het wel, dan hebben we Dr. Phil weer, red flag. Dus dan gaat er een rood vlaggetje heen en weer van ja, hallo, dat klopt gewoon niet, laat ik het zo zeggen. Nou, het thema is daardoor ook catfish. Dus ik heb als thema aangekoppeld. En misschien is dat ook met de andere kaart gebeurd, dan mijn excuses. Maar in ieder geval vond ik dit wel een goede voor catfish. Er zijn dus een aantal klanten, wat ik al heb gezegd, die ik gesproken heb, die te maken hebben gehad, inmiddels gelukkig, omdat ze mij en andere collega's van mij gesproken hebben, met een catfish. Nou, zonder dat ze het door hadden, maar ze kregen wel het onderbuikgevoel na dat tijdje. En zo kwamen ze bij mij terecht met de vraag of het allemaal wel klopte en hoe ik er tegenaan keek. Dat zijn mooie vragen, zeker omdat ik daarmee de helpende hand kan bieden. En er was ook een vrouw en toen zei ik van ja, het is een catfish. En toen zei ze, alweer? Dacht ik, alweer gestonken. Maar ja, aan de andere kant ook alweer goed dat ze dus naar mij of een van mijn collega's kwam. Zodat wij ook echt konden zeggen, doe het alsjeblieft niet. Nou goed, ik vind het op zich een mooie vraag, omdat het juist, dat je daar ook echt mensen voor kan behoeden. Zeker omdat ik daarmee de helpende hand bied. Hier een aantal tips in dit thema. Weer allemaal tips, best wel veel als ik eerlijk ben, 10. Hier een aantal tips, zodat jij niet zo snel in die valkuil zou stappen. Nou, goed, het kan zijn dat je dat helemaal niet doet, maar het is echt even voor de mensen die daarmee te maken hebben. Of misschien ken jij iemand die daarmee te maken heeft, snap je? Dus dat is ook wel een goede. Nou, 1. Zijn foto. Vaak heeft hij maar 1 foto. En dat is een foto too good to be true van een model. En waarschijnlijk, misschien herken je het model. Maar vaak is het ook dat ze een Amerikaan ervoor nemen. Op de een of andere manier die de militair is. Want dat doet het altijd heel erg goed. Met allemaal van die medailles en dingen. En stoerigheid. En en die heeft geen relatie. Of die zit op een booreiland. Nou ja, al die dingen. En dat komt heel vaak voor. Er zijn heel vaak Amerikanen die in het leger zitten of in de militairen zijn. Nou ja, dat soort dingen. Dat komt echt eindeloos vaak voor. Want wat dat betreft hebben ze ook geen fantasie. Die bendes, die hebben daar geen fantasie voor. Dus het is altijd hetzelfde. Ja. Goed, nou, zo'n foto. Vaak heeft hij maar 1 foto erop staan. Of is het een te mooi uiterlijk om waar te zijn. Zoek met Google Image. Ga gewoon, pak die foto. Ga naar Google Image. Sleep die foto in Google Image en kijk waar de oorsprong van die foto vandaan komt. Heel belangrijk. Zoek hoe die foto ergens online staat, zodat je de oorsprong van de foto kan achterhalen. Dat. Skypen. Via Messenger. Dat wil hij niet. Hij wil niet beeldbellen. Hij wil gewoon niet beeldbellen. Dat is echt heel goed een belangrijk signaal om te denken. Het hoeft natuurlijk niet zo te zijn, maar de kans is groot dat het een catfish is. Dat is gewoon zo. Maar waarom wil je niet beeldbellen? Ja, hij heeft geen computer. Oh, ik heb geen computer. Oh, mijn computer is ineens stuk. Oh, dan kan je toch ook via
je mobiel. Ja, maar mijn mobiel. Nou ja, goed, het gaat gewoon nooit, weet je wel. Hoe toevallig. Nou, dan hebben we 3. Mocht hij op Facebook zitten, of op Instagram, dan is het vaak een site met weinig andere volgers. Dus hij zit natuurlijk, hij benadert jou via Facebook of via Instagram of wat dan ook. En hij heeft gewoon weinig volgers of dat eigenlijk. Of Facebook vrienden en dan is ook al een dingetje waarvan je denkt, oké, dat neem ik mee in van is hij een catfish. Nou, kijk op zijn Facebook of er anderen zijn die reageren op wat hij zegt. Dat je als je natuurlijk op zijn Facebook zit, dan kan je dat gewoon makkelijk zien. En daar kan je ook contact mee opnemen. Als je durft. Gewoon zeggen van joh, ken je diegene? Hoe zijn we met elkaar in contact gekomen? En ken je hem ook echt persoonlijk? Dat is wel een dingetje. Goed, nummer 5. Check zijn telefoonnummer op Google en kijk of er informatie over te vinden is. Dat is wel een ding. Mocht je zijn achternaam en woonplaats weten, check dit ook meteen ook op LinkedIn. Want op LinkedIn kan ook al informatie vandaan krijgen. 6. Hij zegt zijn dates altijd af met een smoes. Mochten jullie nou echt een keer af hebben gesproken, dat hij langskomt, dan zegt hij het af met een smoes of hij komt gewoon niet opdagen. Dat. Of hij zegt, oh, er is ineens wat ergs gebeurd en er is heel wat ergs gebeurd. Oh. En ik moest echt, of ik moest ineens naar mijn werk, ineens zonder wat dan ook, moest gewoon gebeuren. Nou, dit wat ik nu ga zeggen bij nummer 7 is echt een red flag. Dat is echt een ding, want er wordt geld gevraagd. Er wordt gewoon meestal geld gevraagd. Dus vraagt hij of je geld wil sturen, want hij zit krap bij kas. Of er is net iemand ziek geworden die hij graag wil helpen, familie of vrienden, wat dan ook. Er zit een zielig verhaal op te hangen. Of ze heeft zelf ineens problemen. Als je geld hebt gestuurd, blijft hij vragen naar geld. Hij zegt het is eenmalig. Nee, het is niet eenmalig. Hij blijft naar geld vragen. 8. Vraag het anderen. Vraag het anderen van wat vinden anderen van hem, van zijn foto, van wat voor gevoel krijgen zij erbij. Het kan goed zijn dat jij door je verliefdheid je gevoel laat misleiden. Ja, want je bent natuurlijk hartstikke verliefd. Dat is natuurlijk logisch, dus dat kan heel goed. Dus vraag aan anderen wat zij ervan vinden. Dat is ook wel een goeie. 9. Het kan zijn, dat het een bende is uit Nigeria. Deze mannen doen zich vaak voor als een Amerikaan die werkt bij de luchtmacht. Zo'n foto zit er dan bij. Of hij heeft een andere hele goede baan. Dat is vaak ook wel een foto van iemand die echt bestaat, weet je. Dus, of het is een model, het bestaat echt, maar het is gewoon een bende wat erachter zit. Nou, 10. Je kunt het, als je echt denkt van ja, nee, ik ben nog steeds verliefd, ik geloof hem nog steeds. Een collega van mij heeft dat gehad, een vrouw, en ze heeft dus al die dingen opgenoemd. En die vrouw die zei, ja, nee, onzin, geloof nog steeds in dat hij de ware van mij is. Toen heeft ze gezegd, en dat vond ik een hele goeie, van dan ga dan naar de ambassade als je mij niet gelooft. Ga naar de Nederlandse ambassade, laat het uitzoeken. Dat kan dus ook. Ik heb erop gezocht, maar ik kon het zelf niet zo goed vinden. Maar zij heeft het laten doen, die vrouw heeft het laten doen, dus ze heeft het laten uitzoeken bij de ambassade. En die is teruggegaan naar de collega en die zei, die was haar eeuwig dankbaar. Dus dat kan ook. Dat zijn de 10 dingen. Ik heb zelf geen catfish gehad, maar ik had zelf een keer iemand die mij belde. Via mijn website gekomen. Nu healingsopafstand.nl. Maar toen een andere site. En die wilde eigenlijk aan mij vragen wat ik ervan vond om een lezing te geven over energie, over aura's, chakra's en de hele reutemetheut. Hij was professor, hij was volgens mij professor, ja. En ik denk, ja. Nou sprak het me op zich wel aan, maar het was dus een lezing bij studenten in Utrecht of in Rotterdam, want het waren verschillende plaatsen waar hij les gaf. En hij zei, dat weet ik nog niet, ik moet het sowieso bespreken met collega's, maar of ik het iets vond en of ik dan voor zo'n hele, heel zo'n zaal, dat vond ik wel nog even slikken, want ik denk, oh, kan ik dat wel? En hij wist natuurlijk ook nog niet, hij zei ook van, ik moet eerst bespreken, maar wat vind jij er zelf van? Want mij lijkt het wel heel fijn als jij zegt, kan hebben over kwantumfysica, over energie, dat soort dingen.
Nou, ik voelde me gevleid en ik geloofde hem ook wel. En dacht ik wel, oh, professor, weet je wel. Of een lector, nou ja, het was een professor volgens mij. Maar in ieder geval, ik had natuurlijk alleen zijn voornaam of zo en zijn telefoonnummer, want hij had mij gebeld. En toen ben ik als catfish, eigenlijk als Nief en Max, ben ik, dat is alweer 3 jaar geleden of zo. 2 of 3 jaar geleden. En toen ben ik dus via zijn telefoonnummer, zag ik bijvoorbeeld, en zijn voornaam wist ik, zag ik een achternaam. Nou, via zijn voor- en achternaam en zijn telefoonnummer zag ik weer wat anders. Snap je? En elke keer kon ik een stapje verder. En op een gegeven moment zat ik op LinkedIn, zag ik zijn foto, heel zijn profiel, wat hij allemaal deed. En dat klopte ook precies met wat hij mij verteld had. Dus het was geen catfish, maar het was dus allemaal echt waar. Maar ik vond het wel leuk om via de catfish methode om dat uit te zoeken. Nou, overigens heb ik hem niet meer gehoord. Ik weet niet of hij nog geschreven heeft, maar ik denk dat gewoon de collega's het niet zagen zitten, te zweverig vonden of er geen hel in zagen of wat dan ook. Maar in ieder geval, dus ik hoefde het niet te doen. Dus ik hoefde niet die stap te nemen of dat ik dacht van durf ik dat wel. En ja, moet je moet natuurlijk heel veel voorbereiden. Ik weet ook niet of ik dat had gedaan of zo. Maar in ieder geval, ik voelde me gevleid dat hij daarin geloofde en daar echt ook iets mee had. Dus dat vond ik even leuk om te vertellen, zeg maar, die dingen. Goed, dat is even het hoofdstuk Catfish, Nief en Max. Nou, oké. Persoonlijkheidskenmerken. Je hebt deze kaart en je trekt hem en je denkt, hé, persoonlijkheidskenmerken. Ja. Iemand die anders is dan dat je denkt. Iemand die aardig is tegen je, maar ondertussen klopt er iets niet. Nou ja, eigenlijk weer. Vaak mensen die uitzenden op hun eigen gewin, die het niet fijn vinden als jij het leuk hebt, maar die eigenlijk alleen maar zelf het leuk willen hebben en daar jou voor gebruiken, om het zo maar te zeggen. En ook dat gewoon op een hele sneaky manier doen, zodat jij eigenlijk denkt, nou die mensen zijn hartstikke aardig. De mensen doen ook heel erg aardig tegen je, doen ook heel erg aardig tegen anderen, zijn ook hartstikke sociaal, hebben een goede babbel. Dus ze doen ook best wel iets voor je. Weet je wel, die doen ook best wel een keertje iets voor je, als je het maar een kopje thee zet of zo, wat dan ook. Maar eigenlijk is daardoor, doordat ze dat dus doen, moeilijker om het te achterhalen dat ze, het is niet zo zwart-wit, maar het is juist dat grijze gebied. En dat is altijd wel moeilijk in dit geval. Goed, persoonskaart. Nou, nee, al de Expander de Normaal kaarten zijn geen persoonskaarten. Dus dat zijn wel makkelijk doorheen. Oh, het is best wel veel. Het is eigenlijk meer dan 2 blaadjes wat ik heb uitgetypt. Wat voor werk past bij me? Wat voor werk past bij me? Oké, wat voor werk past bij me? Nou ja, creativiteit, zoals toneelspeler, een artiest zijn, want het is ook creatief. Vaak zijn HSP'ers zijn heel erg creatief en hebben ook vaak creatieve beroepen als toneelspeler, artiest, kunstenaar of zelfs ballet. Dus als je, dat is leuk, weet je, dat is een leuke kaart. Dat soort dingen. Nou, in combinatie met andere kaarten. In combinatie met kaarten het masker. Goed, je trekt het masker met de ruiter. Trekt het masker met de ruiter. Dan staat het voor bedrieglijk nieuws. Nieuws wat niet klopt. Er klopt iets niet aan. Heel duidelijk. Heb je het masker met de tuin getrokken. Andersom. De tuin andersom. Dan staat hij, diegene heeft een verslaving die hij verzwijgt. Dus hij verzwijgt zijn verslaving. Nou, lopen mensen daar natuurlijk niet vaak mee te kopen of ze denken dat ze geen verslaving hebben. Of ze willen geen verslaving hebben, maar eigenlijk hebben ze het wel. Maar deze is echt van verzwijgen van de verslaving. Daar staat hij voor. Dan de masker met de muizen. Deze. En de brief. Oké, de brief, dat is het. En dan heb je het masker. Dan heb je het masker met de muizen. En de brief. Dit is Gira Marchetti die het zelf zegt. Dus deze 3 kaarten, dat heb ik van Gira Marchetti. Dan is het identiteitsdiefstal zoiets als catfish. Dus mocht je vraag daarover gaan en je pakt de masker en je pakt de muizen en je pakt de brief, dan is het identiteitsdiefstal zoiets als catfish.
Zo, een dingetje om mee te nemen. Dan heb je de dames in dit geval. Of je trekt de heer. Maakt eigenlijk niet uit welke dame of heer je trekt. Dus kan je een vraag stellen, maar in ieder geval. Je trekt één van deze 4. En je trekt het masker met één van deze 4. Dan is het iemand die nep is. Doet zich anders voor dat hij is. Hè? Zeker als je een van die... En je hebt daar bijvoorbeeld... Dus je zegt, nou dit gaat om Melissa. Deze gaat om Melissa. Deze gaat om Patricia. Patricia, dat je naam aangeeft. Deze gaat om Ricardo. En deze gaat om Jan. En je geeft er echt namen aan. En er zou een van die kaarten vallen, weet je wel. Met Ricardo. En die valt met het masker. Nou, dan is diegene niet echt te vertrouwen. Goed, dus wel even een slag om de arm. Ik weet niet hoe vaak je elkaar legt, maar ja, dat is wel een dingetje. En zeker als je een aantal keer dat uit zou komen. Hè? Niet dat je 1 keer legt, maar dat het een aantal keer zou gebeuren. In ieder geval, dus dat zijn wel dingen om even te onthouden. Dat was hem eigenlijk wel weer. Nou, de combinatiekaarten, ik heb alles gehad. Dus dit was kaart nummer 40, het masker. Ik vond het echt onwijs leuk om daarover te hebben. De kaart echt die mij super ook aanspreekt. Dat was hem dan, het masker. Mocht jij er een vraag over hebben, dan hoor ik hem. En een van de volgende filmpjes, het zal misschien niet het volgende filmpje zijn. Kan wel, weet ik niet zeker. Kan ook even een ander filmpje zijn, wat ik tussendoor maak. In ieder geval ga ik het de volgende keer, als ik de kaarten ga bespreken, hebben over de wensput. Yay, Expand Le Normand, de wensput. Daar ga ik het over hebben. Wensput zo, de wensput zo. Ze staat natuurlijk voor dingen voor elkaar krijgen, maar niet zomaar dingen voor elkaar krijgen. Er zit wel een dingetje aan vast, wat ik de volgende keer ga vertellen. In ieder geval is het een superleuke kaart. Het mocht zijn dat je daar al een vraag over hebt. Het gaat niet over readings. Nee, echt over de vraag. Het gaat echt over de wensput op zich. Mocht je daar een vraag over hebben, stel hem hieronder. Dan hoor ik het graag. Eigenlijk zijn we zo'n beetje bijna bij het einde. Tenminste, ik heb er nog 4 kaarten. Dus inderdaad, volgende keer als ik de kaarten ga bespreken, ga ik naar de wensput. Nou, dan hebben we dus het kompas. Dan hebben we het kompas. Dat is kaart 42. En Dolf, kaart 43. Deze en als laatste, allerlaatste is de loop, kaart 44. Dus daar ga ik het dan over hebben. Dat is dan de allerlaatste van de Expand Le Normand. Nou, ik vond het super leuk dat je hebt gekeken. En ik zou zeggen tot het volgende filmpje natuurlijk weer. En dan, ik hoor jullie graag.